Waterstad FM. Jouw muziek. Jouw radio. Dit lood kunnen de harkers van Waterstad FM de komende 10 jaar blijven. De radiostations binnen nou in veilige handen, zei de nieuwe directeur. Ik ga ze ooit vroeger zelf al opzetten en betochten en maken met de mooiwerkers die hier binnen. Dus ik ben er super trots op dat ik weer met mijn bandjes aan de slag mag hier in Friesland. Liever wel wees, als ik in Keper weer was, dan denk ik dat de boel sluiten was. Waterstad FM zal ik nijs brengen blijven, maar hoe dat er krijgt uitzendeel hing het af van de ontwikkelings bij NDC Media Groep. Het is net noodzakelijk verdere soorten verorien bij Waterstad FM. Ja, Waterstad FM is al 4 jaar lang heel stabiel. Dat giet eigenlijk geweldig 150.000 luisteraars elke week. Dus het is een hele mooie stabiele zender en een heel mooi goed merk waar mensen een prot en een hartje elke dag. Dus daar gaan we net zo'n soort onverhorie op een lietse nuance verschil naar. Radio NL zal wel wat ompakt worden. Die is de oude jaren een beetje versloft. En daar luidt een mooie uitdaging om daar mooi wat lietse aanpassingen en wat oren gedachten te zien of we dat weer waarom kunnen brengen naar het oude niveau. Vrijdagmiddag, even na 4 uur, hier op jouw radio Waterstad FM, de Disco Dance Classics Party.